Goedemorgen Geert, hoe gaat het? Klaar voor de kerst? Ja, ik ben klaar voor de kerst. Ik heb er ook vreselijk veel zin aan. Een jaar hard gewerkt en dan nu deze tijd. Heerlijk. Ga je nog wat leuks doen morgen en overmorgen? Of eigenlijk ja, vanavond misschien ik al? Ik ga in ieder geval aandacht geven aan de mensen die ik het afgelopen jaar een beetje verwaarloosd heb. En dat is leuk. Ik ga waarschijnlijk naar een kerstdienst toe. Dat vind ik ook mooi. En lekker eten en drinken. Maar ik ga nu eerst even op de kerstmarkt kijken of ik nog wat kerstballen en wat spullen kan vinden en zo. Ja, dat is goed. Laten we gaan. Oké, okay, kom mee. Nou, we gaan het over kerst hebben, Geert. Dat lijkt me duidelijk. Maar kun je alvast een pareltje noemen? Dan zou ik even kijken naar PostNL en naar Sligro. Die profiteren met name ook van deze tijd. Ja, eigenlijk de hele economie en alle bedrijven floreren toch in deze tijd. Wordt natuurlijk niet in twee weken gebouwd, maar het is ook een heel goed jaar geweest. Maar je ziet het, mensen durven te besteden, mensen durven te leven. Stijgen de beurskoersen en de indexen dan ook mee, Geert? Ja, de beurs is met 18% gestegen. En mensen die op de beurs hebben gelegd, hebben verschrikkelijk veel geld verdiend en een goed rendement gemaakt. En daar doe je tenslotte ook voor. Nou heb ik wat gelezen laatst over pennystocks, maar kun je aan de kijkers even uitleggen wat dat precies zijn? Ja, pennystocks, dat vind ik ook wel een beetje bekerst passen. Hè? Dan zie je dat verhaal van die Scrooge, die hebzuchtige man, die met pennies probeert heel veel geld te stapelen. Nou, pennystocks zijn aandeeltjes die eigenlijk een penny kosten. Dus soms zijn het waardeloze aandelen of aandelen die in de moeilijkheden gekomen zijn, maar die maar een penny kosten. Dus dan kun je heel weinig verliezen en giga veel verdienen als je geluk hebt. Hey, en welke pennystocks zijn dan op dit moment leuk om te investeren? Nou, ik zou met een pennystock zou ik gewoon, ik kan wel een naam noemen, maar dat moet ik niet willen. Ik vind pennystocks moet je daar ook de bereidheid hebben om te lezen of je in die onderneming gelooft. Want ook pennystocks moet je een beetje huiswerk maken, vind ik tenminste. Geert, ik wil ook nog even terugblikken. Wat was jouw hoogtepunt van het afgelopen jaar qua investeringen? Qua aandelen, het aandeel Brunel. Dat stond op 10, 11 euro en we waren al wat twijfelachtig erover, maar het staat nu bijna 15 euro en ook voor volgend jaar denk ik dat het gewoon doorstijgt. En in welk aandeel heb je je vergist? In het aandeel Fugro. Fugro heb ik iets te vroeg gekocht en daar sta ik nu mee in de min. Maar ik weet zeker dat dat het aandeel van mij wordt van 2018. Dat bedrijf zit aan een kantelpunt, heeft ontzettend last gehad van die lage olieprijzen. Ik ben er bijna van overtuigd, volgend jaar met kerst sta ik hier, ga ik jou trakteren omdat ik zo'n dikke winst erop gedraaid heb. En waar moeten we in 2018 in investeren? Nou, ik zou een algemeen advies willen geven. Investeer in vakbladen, investeer in visie. Onderbouw als je een aandeel koopt of een belegging doet. Dat gebeurt wat weinig. Sommige mensen beleggen gewoon op basis van een gerucht, op basis van wat teksten in een krantje of op internet. Onderbouw je mening, probeer je er even in te verdiepen. Het is toch je zuurverdiende geld wat je belegt. Dus investeer in een second opinion, dat vind ik belangrijk. We gaan voor de allerlaatste keer dit seizoen terug naar je parel. Waarom moeten we investeren in PostNL? PostNL had over het derde kwartaal hele goede cijfers. Vermoedelijk gaan ze dividend in 2018 hervatten. En dat is natuurlijk heel goed voor de koers. En je ziet dat die pakketdiensten enorm groeien, ook met kerst. Ze hebben het heel, heel erg druk met mensen die via internet spullen bestellen en dat bij de mensen thuis brengen. Dus het is een aandeel waarvan als ze een klein beetje meevallen volgend jaar zo 10-15% kunnen stijgen. Daarom zou je PostNL moeten kunnen kopen. Nou, dankjewel voor alles, Geert. Ik heb er erg veel van geleerd. En ja, misschien zien we elkaar volgend jaar weer. Ik zou wel met jou een glaasje glühwein willen drinken en dat je eens achter de camera vandaan komt. Nou, in dat geval. Ah, helemaal lekker. Dat is leuk. Proost. Tot volgend jaar. Tot volgend jaar.